Ja, hij is af, hè? Ja. En juist vandaag. Ik kan zien dat je al je gevoel erin hebt gelegd. Schitterend. Ja, mooi. Het gaat me bloed, zweet en tranen kosten, maar ik ben er sabblied mee. Ik wist niet dat ik het kon. Pure oerkracht. Kom je morgen ophalen? Heb ik een krat voor je. Ja, goed. Bedankt. Zit uit waar in de jaren. De was is vaker gek van mij. Men zeggen denk ik wel van vieren. En ik moest even bij daar bij. Het rint zoals het rint en ik al rint het uit de hand. Paden naar je leefde blauwe vrij. Ik ben zoals ik ben en door haast alles nog niet hand. Maar loop mij maar, ik ben het best bij daar. Maar loop mij maar, ik ben het best bij daar. Al werden niet even bij. En we weer een servies met die. Maar het zijn hoes. Had die Mem... Wat zit Mem dat ze in die beem te praten? Had Mem bij prinses Irene in de leerwest. Ja, maar wat wist je mooi met die? Ah ja, dan vind ik wel ook net een soort files en dan is Amsterdam-Friesland maar een fluttantje. Nou, kom gauw maar in de huis. Ik ben toch bij dit nodig. En waar is de nieuwe keuken dan het in je jongen? Kom maar. Oh, heerlijk zo'n weekje vrij. Dat zal druk wees de laatste man. En werk is dan beter te reis komen als in Friesland. En die bedjeren leden door hun eigen leven mee. Hoe zit het met de verkering? Ik dacht, het is een derde blind, maar ben net te lang thuis houden, zeggen ze. Trouwens, wat wordt het nou? Een man of een vrouw? Wat het hen weggedoor van dijden wordt mee, kijk het wezen van. Dat heet biseksueel, hoor. Het schijnt dat hoogopgeleide vrouwen heel moeilijk een partner kunnen vinden. Hè? Dus volgens de statistieken dan. Het is toch eigenlijk gek dat ik dan zo... Afke. Wanneer had je dat teambesprek? Joen om zo'n uur in het café. En we willen voor de training nog even met het team praten, want er zijn wat problemen met de trainer. Wat voor probleem? Met de opstelling? Nee, ik weet net of ik het wel vertellen kan. Ah, ten nacht zo doen. Ze noemen die eigen familie toch geen geheim. Wij gingen dus morgen was wie net boeten door. Lijkt wat gevoelig. De trainer... Dan had die verrekte hoeman, die had die kabel van die computer helemaal erop, man. Als er het stroomstuur erop en bretten hier 220 volt door de belen kregen. Hap, boing, foto. Misschien hier dat ik maar beter wist, want hij gaat voort, hij gaat naar het asiel. Die ging er dadelijk in brengen, want doet die baas hem hier achter niet, omdat hij net langer op een bosje kon. Wijk is leef, hij mag net vat. Ah, Timmerkamke, wijken gaat ik net voor. Ik ging nooit zo teerhettig wezen met een Tatiaan. Dat best dat red alles stikken. Boppe, dat had hij wat onder de leer. Meneer is beste dokter, geen boekhouder. Wel? Ach, goed, maakt er nou uit. Dan neem toch zo'n leuke Jack Russell. Dat is toch veel leuker dan zo'n boerenhond als Wijk. Hè? Wat boerenhond, denk hem die worden. Trutkut. Nou, ben je het? Hij zei, kind wel waar hij uit. Dan zou je onzin hebben, Lita. Sta bij en er bent een prachtige hond, maar dit is die... Nee, dat ik nooit recht. Rustig, nou, denk aan je hart. Wijk mag net vat. Ik ga een wijketa. En hij, als Wijk je net blauw maakt, dan ga ik vat. Als hij dat maar wil. Cynthia, doe bloos hier, hè. Je wou net voor de Nou, rij. Sjoerd was nou dokter de famkes helemaal stjoer. Nou, ik maak die gedram altijd. Ja, En die hond die blijft hier, die gaat net hier. Hé, dat wordt mensen zeggen, hè? Weet je nog van vroeger, hè? We mochten nooit hoenen. Al die jereboel en letter in de praktijk, nee. En nou, Ah, Cynthia, jongen. Nou, Sjoerdje, drammerke. En meestal toch voor oorje. Wijk is een prachtige leeuwen. Ik snap net waarom mij alle geweld die Sintro was.
Mijn beest is hartstikke ziek, hè? Hij wou niet meer fretten, hij had niet meer rond te zetten. Met super een bon kraken. Het hij was naar die stront, jongen. Dat lang en lang niet. Dat lijkt nog niet. Alle keren dat ik achterom zie, dan de kleur was. De stront van Wijk is giel, super oranje. Er zit hartstikke volle gal in. Als ik er een bieten gewoon ha, dan neem je stront lekker in. Hè? En die honden een keer neer doen. Die bloedt hier. En neem uit. Nou, het is wel weer heel gezellig, hè, in huizenbaas. En jij, lieve man, jij bent toch wel helemaal het zonnetje in huis, hè? Lid mij gebeuren, hè? Zoek het uit. Nou, een noffelijke vakantie. En werk is dan beter te reis komen als in Friesland. En die bedjerren lid er in eigen leven familie. Zo, baas. Jongens, ja. Oké, dat had toch eens zijn. Oké, ja. Hij moet luisteren in de krant, jongens. Voor die dokter. Zo'n meisje had er online zet het lekker. Schandalig. Goed dat ze allemaal verzet. Meesten weer op sterren ideeën. Zinloos lijn, het raast onder protters. Hier, bisten mij zijn wollen spuitje aan en de meest moet dat lijf te creperen. Jongen, dat kan zo'n man toch net alleen nog beslissen. Euthanasie maar alleen maar een gildige verklaring. Ja, dat is zo. Als er geen wilsbeschikking is, dan is die man strafbaar. Hij kan het samen zelfs wat betekenen. Mooie boel zou dat worden. Net maar bemoeien, hè? Ja, een mooie zaak zou het wezen dat iemand maar zei, doe maar dit. Omdat het oud, gehandicapt of skierig best. Echt wat arm is een kanaalje. Wat dat wordt lidmaster nou als er maar wat lijst te lezen. Hé? Nou, dan moet je mij kon spuitje aan. Dan mij ik. Hoor eens even. Wat bedoelen we dan? De mensen deel lezen en omlezen. En rokers en smokers. Hallo, dat net zo stom, man. Die peercheckjes in dat ene borreltje. Gary, dit is nog maar eens 1 minuut. Op alle deze Engels. Niet een straffetje, maar een lintje. Hé, Afke. Dat lijkt me nou onwijs gaaf. Cursus beeldhouden. Oh, stumper. Do. Kijk, er staat hier een advertentie in de krant. Van die beeldhoudster. Ze woont hier net buiten het dorp. Ja, ik dacht alleen dat ze voor zichzelf werkte, maar ze geeft dus allerlei cursussen. Ik ga morgen echt gelijk informeren. Ik wil me namelijk artistiek ontplooien, want in dit boeren... Hier van in opstieging, stink. Wil ik nou wat drinken? Dat is wel een heel uitsprutse mening wat hij beweerde onder stamtafel over euthanasie. Sprutsen? Hoe dat zo? Elk meisje tot het rug om te kediezen hoe zijn eigen leven. Dat is toch zo'n pil, net? Hoe je dat dingen kan werden. Drion? Precies. 3 jaar, dat is de oplossing. Waarom zo'n meisje nog onnodig lijden moeten? Dat is nou 1 keer de wet. Nou, dan past ze die wet maar aan. Ja, dat gaat zo maar. Geen voor- en tegenstanders, geen politieke discussies, geen meerderheid in de Kamer. Nee, want bandbaas is voor, dus passen we de wet simpelweg aan. Och, kom nou dos. Ik ben voor euthanasie, maar nooit zonder wilsbeschikking. Ik ben er wel pal voor, hoor. Vooral bij dieren en bij baby's. Ik bedoel, als je zeker weet dat een leven 1 lang lijdensweg wordt, waarom moet je dan met alle geweld zo'n kindje in leven houden? Ja, medisch gezien kan er wel heel veel, maar waar is het einde dan? Ik vind het wel heel dreig. Wanneer neemt ze het besluit om de stekker eruit te lopen? Ik weet niet of ik dat wel kunnen zo. Mem, wat vindt Mem ervan? Mem? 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 Let maar. Ik ga wel. Bejaardenpuberteit? Op 16 jaar. Dat is toch dan zijn woord. Nee, dat weet ik niet.
Oh, ik ben net zo'n onnozel. Wist best wat ik bedoel. Het weer het beste. Het beste van waar? Van nee. Dan moest die centro drillen. Maar de dokter zei... Toen kist het net op het dokterskool. Die in wat ze dwaamast. Dooi is het kerk in. Alsjeblieft, Joukje. Het is hier een lien. En dan? Hebben we dan beter afwest? Ja, natuurlijk. Joukje, doe plaats in beter witten in. Fake Jerry zo het westen. Als het niet meer actief om een lippen dealen met kist, dan had het lippen toch geen zin. Ja, dat denk ik zo. Met mij was net hartje. Doe bepaald is wat het beste weer. En vertriet wie van been. Geen op de trainolke-kamer. Sloeg stoot aan de ere om me met de treesten. Nee, ik kreeg die in dat ik flink wezen moest. Op er toch geen zin in. Op dat sentimentele dag. Achter ons je helpt net, de drint zat het erin. Gelul! Ik was het vertriet bij wijstopje, diep wijstopje. Maar het vertriet, dat weer er, dat is er. Het weer er alle dagen. Maar nou, ik het vertriet thuis bij mij kind. Dasper. Ja, Dasper. Die strategie is om correct te doen als dat het er net is. En dan is het er net. Maar ik wolde zo net langer. En de bijen haar jocht op een weerriet. Waarom stoest de Benjamin op skipje? Omdat ik net langer maar in geheim omrennen wil. Doe dat niet. Begrepen? Let het verliezen resten. Het verliezen reist nooit. Ik wil het net! Wijkje is hier dan net ziek. Hij draaft heel het achter zijn boom. En paken, als Wijke al ziek is, dan gaan we naar het spreekhoren van Heid. Ik heb wel geld. Ja, verzelsvanken. Zo. En dan zijn we de allerliefste honk van de vrouw eens even skitten en meegelitten. Cynthia, eens op met het gelik met die hond. Kom op, drink je melk op. Ik wil ook niet meer dat je Wijken meeneemt naar je slaapkamer, begrepen? Ik ga zo naar de schoonheidsspecialist. Maar eerst ga ik naar die beeldhoudster. Ja, volgende week begint die cursus al. Cynthia, drink die melk op. En de mag staan van Seros, kom ze let op z'n kwallen. Ja, pak die werkstukjes in en keer maar de maai. Ik zul de hut rennen. Goed in bed van, hè? Dag, papa. Ja, Amen. daar even. Ja, maar Joukje baas. Mijn skwaandochter, Talita, die is naar die onderwijs. Ja, die wil in een nekbeeld houden. Nou lijkt het mij verstandig dat ik wat letter op een mond bij die kom. Ja, dat begrijpt het wel, hè? Ja, goed, hoor het maar geheim. Mooi. Ontletter dan, hè? Ja, goeie. Wat jij ik wel met mij beeld houden? Nee. Maar het lijkt mij wel aardig dat zij een lezing houdt voor de Plattelandse vrouwen. Toch al mem en beeld houden. Mag je toch net naar die training? Mem dat zo zenuwachtig, is er wat? Nou, als toch nog even eerst, dan ken ik even zitten. Oké. En straks? Tot straks. Oh, wauw, die vind ik wel heel mooi. Die heeft ook hele mooie kleurschap. Ja, hè? hè? Wauw. Dit is echt een heel mooi beeld, hè? Is het ook van een cursist? Ja.
gek, zeg. Wie is er? Is het iemand uit het dorp? Ja, een echt talent. Dus jij komt volgende week donderdagavond en je neemt de speksteen? Jeetje. Iemand uit het dorp die zo mooi kan beeld houden. Is het een hem of is het een haar? Een haar. Maar als je het niet erg vindt... Nee, natuurlijk. Je hebt het hartstikke druk. Ja. Oké. Doei. Dag. Wat is er nou? Hè? Wat is er nou, oude reus? Ja. Is braaf. Hm? Heel braaf. Stil maar. Stil maar. Dat is een mooi plakje. Hm? Kan onder de been. Hè? Ook niet? Nou. Hé. Hey. Oude reus, met een kameraad. Zullen we een eindje doen? Ja? Ja. Kom maar. Kom maar. Oh. Wat roen hij te torgen, maar die hoen kon niet verder. Och, keuren. Heid, dat beest is ziek. Sjoerd had gelijk. Het is als de geks voor woorden dat Wijken net meer een eindje rennen kan. Wijken een keer het niet en dan wil ik verder niet broeieren. Heid, eet er wat. Zo te wijzen. Nee, wat laat het dus daar? Mijn mem dan? En men? Ik zou het net weten. Van de morgen weer naar neer te redden. Ach, je hem toch eens zo vreemd, zo geheimzinnig. De spanning tussen je is om te snijden en Heid neemt dat niet. Wij zijn al 40 getrouwd. Is het omdat Wijken vat maat? Zal ik eens met Sjoerd praten? Afke, hou nou op van zeuren door je spoeken. Het familiespook van de baas, denk. Nou, maar uit kom ik ook geen stapje er. Dan zie ik het zelfs wel uit. Wat ziet er in de krat? Krat of krat? Toen er net zo noordelijk ben, net blind. Dat is materiaal van de beeldhouster. Voor de lezing dit Jansel van Plattelands Vrouwen. Ik haal vast wat materiaal van hem aan. Ja, waarom maar toch ermee om te houden? Mijn kerk hebben we nog een handen. Lieken me net zo handig daar voor een beeldhouster. Ach man, bemoei die maar in eigen zaken. Ja, als toch de dekkersdiensten winnen van een soort gezeur. Daar mag toch maar net op rekenen. Nou, is nou alweer een gymnastiek. Ik is er wel werk van werk. Oh, dat iets stretchen, man, maar dat is goed voor de spieren. Oh. Wow, als deze beemers praten kon, dat heb ik mij er vaker verscholen. Oh, en dan die lekkere appels. Komt vanzelfs een been maar die beem praat. Ik ga hem planten. Gaat mem een planten? Wanneer? Dat vertel ik je nog wel eens. Ik maar nou even voort. Daar gaat mem trouwens in, hè? Daar had toen niet met de meid Oh, ja, Cees. Zond wanneer het mem geheim voor een leervaar van de dochter? Het is Joert de stjerdij van Beppe Aukje. Ik ga even naar het hof. Wacht je. Even over de squannen en dan ging ik mee. Dat soort dingen toch ik liever alleen. Doet ik van een mooie hut in die, zie ik mem in mijn krat. En wat zit erin? Aagje, dat is van mij een weet en van jij een vraag.
sorry. Het is mijn schuld. Haast die zeer hier? Nee, nou, ik heb wat in een stitje. We zit toch maar in Hazes, man. Ja, sorry. Ik wie ontbellen. Ken ik die om het goed te maken een bakje koffie en bieren? Nee, dank u wel. Ik ben hastig. Mevrouw Halbertsma? Oh, nou hut even je rappels opzetten, want dan voelt het je hem hard aanspreekt. Mooi voeter je litten. De laatste even klaar. Vanavond is een vergadering van de toneelvereniging. En daarvoor wil ik nog naar de fitness. Nou, 20 minuten na ik het op. Dan kun je het shortervest wel even waskooien. Hij is nou een haas gevallen. Oh, Spoedgeval, Cynthia. Dat noemen wij een spoedgeval. nou, daar wacht je dus net op. En wat is er weer goed? Ah, broccoli. Lekker. Maai, koolvlees en jerpels. Lekker BSC, gezond. Maar van die heb ik nepvlees. Mem, hoe weer het eind op het Tjerkhof? Goed. Wat dat ze? Nou ja, er binnen leukere plakken te bedenken om heen te gaan. Tjerkhof? Ja, zulke dingen maken nog. Dat hebben ook jaar geweest. Ze is toch in de Jestorn, oktober of zo? Ja, 18 oktober. Ja, dat meende ik al. Waarom liegde Mem eens? Wat had Mem te verbergen? Nee, gewoon nog eens op met dat gevrot. Ik kan geen tijd voor die peteren met die. Dat vertel ik die letter nog wel eens. Ja, waar had ik dat vaker jet? Beeldhouwen is echt heel gaaf. Super, helemaal fantastisch. Ik heb al een hele mooie steen uitgezocht. Speksteen. Ja, er staat mij waarschijnlijk een geweldige carrière te wachten. Je houdt dus dreig om bescheiden te blijven. Hè? Wanneer je zo goed bent als ik. Was je het net bij? Stil maar. Daar zwaar ik wel voor. En dan was er iemand ook gewoon te gerven. Mem? Mem, wat eerder, wat betekent dat? Peppe, kom gauw, Peppe! Kom gauw! Peppe, kom gauw! Peppe! Wat is er, leven? Wat is je baat? Wijke jankte zijn, toen zoek hem trezen. En in hier zijn heel die nuver en hij stuurt zijn pot naar rug uit. Peppe, ik was zo bang dat wij een degen in zoeken. Ach, leven. Wist wat? Ik zal Heid bellen. Die kennen wel wat je aan. Hé? Pas toch even op. Ik zal hem bellen.
Ik denk dat het de lever is, jongens. Hij won het bij Fretten, had gielachtig gestromd en nu weer die epilepsieonval. Ik wil even wat bloed aannemen. En kijk zien hoe heeg de lever weer is. Stel maar wijken, is braaf. Hè? Komt alle keer wel wat weer. Voor amper 20 minuten weten we meer. Daar ben ik er bang voor. Zijn lever weer is veel te heeg. En wat betekent dat? Ik moet hem opereren. Dan kan ik zien hoe de lever eruit ziet. Opereer je? Wanneer? Ja, nou. Nou? Ja, als we nog langer wachten, dan... En als het net goed is, dan... Dan kies er maar beter. Voor een dadelijk een spuitje aan. Dat lijkt het mij dan beter. Geen sprake van. Ik wou dat wij het deden. Wijken kan naar deel leren. Hij opereert wijken en die maakt het een wat beter. Dan praat je hem beter weer niet bingend. Hoe ziet het er weer uit, maar net leien litten? Jongens, ga je maar even voort en dan maak je ik wijken klaar voor de operatie. Ik heb wat assistentie nodig. Heid? Nee, ik ken het. Nou, mooie baas ben jij, hoor. Je hond op zo'n cruciaal moment in de steek laten. Held? Talita. Ach, zoek het toch ook uit. Ik hoor hoe het afloopt. Ik help wel. Nou, op hoop van zegen dan maar. Het rent altijd, rent en ik al in de dute hand. De paden naar huis leeft de blauwe vrij. Ik ben zoals ik ben en daar haast alles nog net hand. Beloof mij maar, ik ben het licht bij Het rent altijd, rent en ik al in de dute hand. Paden naar huis leeft de blauwe vrij. Ik ben zoals ik ben, zoals ik ben. Beloof mij maar, ben het licht bij Nijenwieke deel 2 van Het Geheim. Wijk is heel slim ziek. Zijn lever doogt net had leverkanker. Hij zien we wijken voort en dagelijks deermandje man. Maar paak wordt het leien. En ik bleef erbij. Die jong die krijgt geen spuitje. Oh, en waar bleef nog? Maar in Grote Molen oor euthanasie? Of komt er nu te dichtbij?